Oh, ik heb niks tegen reclame hoor. Want ik vind bijvoorbeeld reclame op de televisie. Hè? Als het nieuws nou een beetje akelig geweest is, en dat is het meestal, dan komt daarna reclame en dan zie je tenminste weer eens een paar mensen lachen. Of iemand die een bereikbaar ideaaltje heeft. Alleen de manier waarop ze praten en wat ze zeggen. Stel je voor dat je toch zo praat. Wie praat er zo? Wie zegt bijvoorbeeld, als u nou aan mij zou vragen, en Zonneveld, wat heb je vandaag gedaan? Hoe heb je de dag doorgebracht? En ik zou antwoorden op de manier van de sterreclame, ik ben ontwaakt uit mijn modern slaapcomfort. Dat zegt toch geen hond? Je zegt dat je uit je bed gekomen bent, dus nooit uit je nest, maar toch niet uit je moderne slaapcomfort? Ik ontwaakte uit mijn modern slaapcomfort. Ik had lichte hoofdpijn, dus ik nam de pijnstiller die de maag ontziet. Daarna ging ik op het tapijt dat geen duimbreed toegeeft naar de badkamer en ontstak de lamp met het unieke lichtvenster. Ik begon me te scheren. Niet met het eerste het beste geweldloze mesje, maar met een mesje dat een nieuw scheertijdperk aankondigt. Daarna waste ik mezelf met de zeep die voedende kraam bevat en Deosept, een ingebouwde deodorant. Daarna hanteerde ik de doserende depper, huidversterkend en tintelfris. En vervolgens bewerkte ik de oksels met de voordeelflacon. Daarna trok ik een overhemd aan zonder grauwsluier. En ik hulde mijn antistatische synthetische weefsels. Op weg naar het ontbijt gaf ik de hond enige hapklare brokken. En ik ontbeet zelf met cornflakes. Ja, want daar word je pas goed wakker van. Daarna nam ik een crackertje met keurkaas en een kakelverse ei. En na het ontbijt trakteerde ik mezelf op een plantage zuiver sigaar en een kop koffie. Koffie moet sterk zijn. Wij gebruiken thuis uitsluitend Zuid-Amerikaanse koffie. Ja, want die wordt met de hand geplukt, weet je. Om 11 uur trakteerde ik mezelf op de frisdrank die aan mijn lijn denkt. En daarna nam ik nog even een tropische verrassing, een Hollandse melkchocolade. En een chocolaatje uit het handige doorkeekdoosje. Stel je toch voor dat ik zo zou praten, je zou gauw achterlijk worden, zeg. Hè? Of jullie anders. Ach, weet je wat het is, jongens? Weet je... Zand tegen mevrouw. Weet je wat het is? Het zand. Weet je wat het is? Niet erg hoor. Nee, de klant is koning, mevrouw. Ik weet het wel. Weet je wat het is? Die rommel komt allemaal uit computers. Dat is het. Niet zodra heeft een fabrikant iets gemaakt of er is alweer behoefte aan. Het is toch te gek? Kennen jullie nou die reclame voor het nieuwste deodorant? Jij verdwijnt en de stank blijft. En u weet wat een computer is. Een computer, er gaan duizenden kleine leugentjes in, dan komt er één grote leugen uit. En van die ene grote leugen maken ze weer duizenden rotsmoesies. Ah, ben je gek, dat heet dan de eeuw van de techniek, neem me niet kwalijk. Wat is er dan allemaal wel uitgevonden voor de lucifer, toch nog niks? Soms steeds een stokje met een beetje zwaveldrammetje tegen zo'n rotvlakje aan moet strijken.